heb een goeie dag, ik ga de striep uit. Ik neem een bak koffie en lees de Ljouwte voor het nijs. Samen de brand eruit show. Gewoon vanuit een bluesband. Ik heb eigenlijk Vinderwerf Blues. Daar speel ik nog een maand mooi in Wergeer. In het Dorpshuis Café. En dan heb ik een bluesformatie. En daar is het eigenlijk goed begonnen. En eigenlijk komt het nog voort in de tijd dat ik in Amsterdam speelde. En heel soort sessies dient heen. Wat ik heel erg leuk vind om op die manier te spelen. En nu ben ik weer verder gegroeid naar je eigen nummers in het Fries. En bij dat idee wist ik naar Amsterdam gaan? Ja, dat komt eigenlijk wel uit de tijd dat ik ziek in de wie. Ik dacht van, ik moet een keer vet uit Friesland en dan een keer zien hoe het elders werkt. Dus zodoende ben ik in Amsterdam beland. Zo goed, zo goed, zo goed, zo goed, zo goed, zo goed. Van een poppen naar je flinten. Ja, dat is eigenlijk mijn baan. Dat doe ik gewoon heel soort optredens mooi. En dat binnen wel een stuk of 100 per jaar. Ik denk dat er in Friesland op dit stuit geen artiesten binnen die het vaker optreden. Nee, ik denk het, ja, weet ik eigenlijk net. Maar Reinoud heeft echt een hele goede combi. En dat is mijn muziekmaat en dat gaat al heel 4 jaar om. Dat gaat al 30 jaar om. Nou, en intensief. Ja. Heel Ja, vaak met elkaar op aan. Ja. Maar dat is echt dat is sinds we elkaar kennen. Ja, dan gaan we staan en we spelen nummers. En dat is meer het idee van pak even een gitaar en speel je een leuk nummer. En dat gevoel heb ik nog steeds mooi. Hè? Sla de speaker op zijn kop. Zo goed, zo goed, zo goed, zo goed, zo goed, zo goed. En er zit een heel soort tijd van mij in. Dus dat heeft een heel soort naar me dient. Het me een heel soort dingen gebracht. Ik heb er ook in verlend. En dat is de... Ja, dingen gewoon best net geschikt voor best. Maar ik heb er ook een heel soort in woont. En ja, dat is eigenlijk in 30 jaar is dat mijn offer geweest. En dat betelt zich eigenlijk nou pas uit. Dat ik denk, ja, ik ken een laatje om die blues die ik mooi maken hè, dat offer en die tijd. En dus daarom laat je om de blues. Nee, vergeten, het was een ding. Nee, vergeten en er vol voor gaan. Let je hem gaan. Let je hem gaan, let je hem gaan, let je hem gaan. Ik ben wel vrij eenkennig in de plaat geweest. En er staan wat soul dingen op. Er staan echte rock dingen op. Ik kan natuurlijk samenwerken met Skeffer. En Skeffer is eigenlijk een symfo-rock band. En wij dezelfde producer, Michiel Hogeboezem. En dus een nummerscrum. Ja, ik lever een paar nummers aan. Is dat wat voor hem? Want ja, ik doe met hun het project. Daar presenteer ik de cd mooi. En hun krijg ik de ruimte om na de tijd ik even een concert te doen. Dus het is een soort dubbelconcert. We hebben in Neushoorn 1 maart, sneun, hebben Waves, heet het, met Vinderwerf in het Fries, in het Engels. En Skeffer als symfo-rock band. En de zalen zie je om 8 uur. Entree is Santje 50. En iedereen krijgt van mij een gratis cd erbij. Veel weer, de warmte veel, de haatprijs. De grote feest, ja.